schrijf geschiedenis, jongens. Voor Campus Volk volgen wij vandaag Roger. Roger is de voorzitter van de GSV en we gaan met hem vergaderen naar de bestuurskamer en naar een constitutieborrel. Nu eerst op naar de bestuurskamer. Schrijf al geschiedenis in zouten uitval met extens. Toen lag de Nederlandse rap zien links. Niemand schreeuwde het van de daken, want iedereen wilde Engels spitten. Ik schoot de clips leeg, jullie lagen om zwaar te pitten. Aangekomen bij de kamer. Hallo. Hoi. Nou, Roger, hartstikke leuk dat we een dagje kunnen meekijken met het bestuur. En ja. Zou je iets kunnen vertellen over wat nou een studievereniging precies inhoudt? Nou, studievereniging is voor de meeste leden is het gewoon een mogelijkheid om korting te krijgen op je boeken. Daarom schrijven de meeste mensen zich gewoon in. Maar daarnaast is het veel meer. We bieden activiteiten aan die studiebegeleidend zijn. Kun je daar een voorbeeld van noemen? Ja, we zijn op dit moment bezig met een project dat heet Study Buddy. Dat houdt in dat wij de eerstejaars voor hun grote tentamens gaan begeleiden. Kunnen ze een ochtendje aan ouderejaars en aan docenten vragen stellen. En daarna volgt nog een informele lunch. Wat is jouw functie als voorzitter dan in de vereniging? Nou, als voorzitter is het heel moeilijk om precies je functie te omschrijven. Het is in ieder geval, je bent voor de leden ben je de vraagbaak. Welke functies hebben jullie nog meer in het bestuur allemaal? Nou, we hebben 7 man. 7 man. Ja, naast mij nog een secretaris en een penningmeester die de meeste besturen hebben. Ja. Daarnaast hebben we iemand die de commissie formele zaken leidt. Iemand leidt externe zaken, informele zaken. En de hoofdredacteur van ons tijdschrift, het Hint, zit ook in het bestuur. Het bestuursleven van de studentenvereniging ook verschillende tradities. Ik heb al wat over constitutieborrels gehoord. Zou je daar iets over kunnen zeggen? Ja, het is constitutieborrels zijn een vrij belangrijke traditie. Dat is, je gaat in je nette pakkie, voor de meeste verenigingen althans, gaan in een nette pakkie bij andere verenigingen op bezoek. En die feliciteren ze dat zij een nieuw bestuur hebben kunnen vormen dit jaar. Vanmiddag waren we te gast in de bestuurskamer van de GSV, wat heel gezellig was. Maar vergaderen is natuurlijk het echte werk. Dat gebeurt vanavond bij Roger thuis. Er zijn alle bestuursleden aan het vergaderen en wij mogen daar ook even een kijkje nemen. Dus ik ben heel benieuwd. Wat is de bedoeling van zo'n vergadering? Gaan jullie wekelijks of... Ja, we hebben iedere week donderdag hebben we een vergadering en we zijn net klaar met het eten hier zo. Dat doen we iedere week met z'n allen en daarna gaan we vergaderen. Dan sowieso de vergadering voorbereiden en leiden. Dus ik heb een agenda en die loodst ons door de vergadering. Dan open ik vandaag de vergadering om 7:15, dus Remy notuleert vandaag. Achter mij zijn ze druk aan het vergaderen over de aankomende constitutieborrels, over de commissies die ze beheren, over cursussen die ze hebben gevolgd. Dus het bestuursleven is erg druk. Even een bierpauze tijdens de vergadering. Hoe gaat het tot nu toe? Ja, het gaat goed. Ik denk dat het een vrij korte vergadering wordt, omdat iedereen inmiddels lekker is opgestart. En, dat bier drinken en vergaderen, vangt dat nog wat van de universiteit? Of... Nou ja, we krijgen bestuursmaanden en daar zullen we het vanaf... Leg uit. Krijg je nog wat? Ja, we moeten nog even kijken hoeveel we precies krijgen per bestuurslid. Maar je krijgt een vergoeding. Wat voor spannend zijn jullie nu aan het bespreken? We hebben dus volgende week een constitutieborrel. Ja. Het is een beetje traditie dat mensen proberen op constitutieborrels om het gastenboek te jatten. Iedereen moet er iets inschrijven. Maar we willen natuurlijk niet dat dat wordt gejat. En we hebben dus 3 mensen om dat boek te bewaken. Wat er gejat kan worden is het gastenboek, de pedelstaf en de bestuursleden. Even tussendoor, mag ik even vragen aan jou? Wat is de pedelstaf? Ja, de pedelstaf is zeg maar de staf die de pedel bij zich heeft. En de pedel die, die roept om welke vereniging er aan de beurt is om te recipiëren. Bij deze sluit ik de vergadering om 20:44. De bestuursvergadering is alweer afgelopen. Roger was volgens mij een prima voorzitter, want het liep allemaal heel gesmeerd. En nu op naar de constitutieborrel. Op naar de constitutieborrel van de GSV. Roger is helaas ziek en het is nog wel zijn eigen constitutieborrel. Dat is wel erg jammer. Ik ga even bellen hoe het met hem gaat. Don't know much biology. Don't know much about science.
neemt niet op. Rosé die neemt niet op. Die ligt waarschijnlijk lekker te slapen. Maar ik ben heel benieuwd hoe de borrel gaat en hoe de vicevoorzitter het er vanaf brengt. Dus we gaan even een kijkje nemen. Achter mij staat het bestuur van GSV klaar. Om zijn beurt komen dan de bestuurder om en om feliciteren. Naast mij staat Fidel. En misschien kunnen we ons ook wel even inschrijven bij het gastenboek, zodat we ze ook even kunnen feliciteren met hun nieuwe bestuur. Now I don't claim to be an A student, but I'm trying to be. For maybe by being an A student, baby, I can win your love for me. Jammer genoeg was Roger vandaag ziek op zijn eigen constitutieborrel. Maar we hebben van hem wel kunnen leren dat het leven van een bestuurslid heel erg uiteenlopend is. In de bestuurskamer zitten, s'avonds vergaderen, daarna nog dit soort constitutieborrels aflopen. Wat overigens heel erg veel netwerk is. En dat lijkt me wel iets te veel van het schuur voor één jaartje besturen. Maar het was een leuke avond en bij deze heel veel beterschap, Roger.